Wist je dat mijn pa niet echt was hier in de streken dat, dat zwart geïmporteerd had? Mijn vader. Mijn vader, hè? Was dat mijn polinkmachine? Huh? Die dat met een polink. Hé? Maar hij was hem op polink gestropt en al. Misschien door nog zo in de lul uit. Ik heb in de polink gewerkt dan. Hij was zo, beu van mijn baan te werken, want hij vond dat ze niet goed werkte. Hij had dan de keuren van een Indiër te importeren. Een zwart. Een zwart Indiër, een nacht-Indiër. En hij had toen de Indiër geïmporteerd en hij is toen bij komen werken. Een goed jongen, een brave jongen. Maar hij had alleen maar over fikkie-fikkie. We hebben dan fikkie-fikkie zeggen. Fikkie-fikkie. Ja. Ah. Al die zwart, dat komt niet voor je wuiven te poepen. Godverdomme, ze zou moe weer sturen. Oh, we gaan weer voor beton. We moeten weer voor beton, voilà. We gaan weer voilà. Niet staan. De racist zijn ze toch.